Dag kijkers en luisteraars en welkom bij deze Diwali special. U gebracht met de complimenten van Trishul Televisie en Trishul Radio en ook nog Radio 9. Mogen u allen een Shub Diwali toewensen. Aan de vooravond van het Diwali-feest, en dat is dan zaterdagavond geweest, is er in alle gauws, in alle buurten op grootse wijze het Diwali-feest ingeluid. Van oudsher, traditiegetrouw, is het bekend dat ook de Quatta en dan de organisatie Sportcomplex Quatta, dat daar ook het Diwali-feest groots wordt gevierd. Daar is waar wij allemaal begonnen en van daaruit zijn we dan vertrokken naar enkele andere locaties om u toch een beeld te geven hoe het allemaal is toegegaan op Diwali en op de vooravond van Diwali. Nogmaals, een Shub Diwali aan een ieder toegewenst. En de beelden die u allemaal krijgt in de huiskamer, die komen allemaal van cameraman Raj Mahango. Polisi bos, kuota, yang ini Shub Diwali.
Shub Diwali. Club samen in de groep. Ya ya. Shub Diwali. BBN. Ino ako. Udah ko kuya na. Mereka na Shub Diwali al. Ja, het was echt een leuke dag. Ja. Zeg wat nog. Jai Ganesh. Shub Diwali. Jai Ganesh. Diwali. Niet kan toch TV, hè? Bye, TV, bro. Ja, hallo. Hallo! Diwali. Hallo, TV. Morning, Kaya wala ba isap? Sab mo ito? Shub Diwali. U kijkt naar de beelden van de fakkeloptocht gecombineerd met praalwagenoptocht van sportcomplex Quatta. En we begrijpen van de heer Mahinder Suchit dat ze voor dit jaar een recordaantal aan praalwagens hebben die participeren aan de optocht. Zo ziet u dan de stichting, de Sociaal Cultureel en Religieuze Jongerenvereniging van Leiding 9A. Die heeft er gisteravond gelopen en we zien dat zij dan op zaterdagavond aan de vooravond van het Diwali-feest ook nog participeren aan de optocht van Quatta. En dat is dan sportcomplex Quatta die dit al een aantal jaren organiseert. En dit is allemaal prachtig om te zien hoe de mensen allemaal gekleed gaan. Dit is een stukje cultuur die toch wel levend gehouden moet worden. En het is allemaal leuk om te zien dat ook vooral heel veel jongeren hieraan participeren.
En dit zijn dan de beelden, zoals ik het al aangaf, van de fakkeloptocht gecombineerd met de praalwagenoptocht van sportcomplex Quatta. En aangegeven mag worden dat het een drukte van je welste is. Aan de weerszijden staan mensen langs de weg om dit pracht en praal allemaal gade te slaan. En zoals ik het al eerder heb aangegeven, de heer Mahinder Sujit van Sportcomplex Quatta die heeft aangegeven dat er een recordaantal aan wagens dit jaar participeren aan de praalwagenoptocht. Wat steeds aangeeft dat er sprake is van een groei. En u hoort het allemaal luid muziek. Zo is het allemaal toegegaan zaterdagavond langs de Quattaweg voor wat betreft de praalwagenoptocht en daaraan ook verbonden een fakkeloptocht. Ya, kuya mo, kuya mo. Kaya manero ka doon? Hey! Dadengin, hindi nga mau. Ahmaner. Jai Ram, Shri Ram, Jai Ram, Shri Ram, Jai Ram, Shri Ram, Jai Ram, Shri Ram. Ram se bada Ram ka naam, Ram se bada Ram ka naam, Ram se bada Ram ka naam. Aaya Divali.
Dit zijn nogmaals de beelden van de praalwagenoptocht gecombineerd met de fakkeloptocht van sportcomplex Quatta, gehouden op zaterdagavond. En de route welke men heeft afgelegd, dat is dan vanuit de Nijpaalstraat helemaal naar sportcomplex Quatta. En dat is toch wel een behoorlijke route welke wordt afgelegd. Maar de meeste mensen die hebben er toch voor gekozen om de afstand niet te lopen, maar langs te rijden in prachtig versierde wagens. En zo is het allemaal toegegaan zaterdagavond voor wat betreft de Diwali-viering van sportcomplex Quatta. En daar mag gezegd worden dat het jaarlijks heel groots gevierd wordt. En ik zei het al, je ziet het allemaal prachtig versierde wagens. Mensen hebben tijd nog moeite bespaard om toch wel, ondanks de minder fleurige periode die we economisch nu hebben, dat men het Diwali-feest toch wel groots viert in Suriname. Dat mag toch met alle zekerheid gezegd worden. शुभ दिवाली।
May contact si Vita, man. Amen! Amen! Yeah. Om Lakshmi Karatu Kalyanam Arogyam Sukh Sampadam Mama Shatru Vinashaya Deepa Jyoti Namastute। इसका मतलब है O Lakshmi Maya, schenk mij rijkdom, voorspoed, geluk en gezondheid en verdelg al mijn vijanden. O godin van het licht, gij zijt gegroet. En we horen vaak dat Lakshmi Maya wordt geassocieerd met dhan, geld. Dat is voor een deel zo. Maar het heeft geen zin om Lakshmi Maya dhan te vragen als u Lakshmi Maya niet smeekt voor geluk, voor gezondheid, voor wijsheid. En het laatste wat u kunt vragen, कि आपके घर द्वार मोइश चले, घर में धन दौलत रहे, जो भी की परिवार मोइश चल सके. Maar het belangrijkste natuurlijk wat u ook kunt vragen is liefde die u voor uzelf moet hebben, maar ook liefde voor uw medemens. Want dat is iets wat we vaak genoeg vergeten. जब हम लोग परमात्मा से कुछ के बारे में प्रार्थना करीला तो लक्ष्मी मैया से पहला चीज जब धन रही दौलत रही तो जिंदगी चली. Maar dat is niet zo. We moeten niet alleen daaraan denken, maar we moeten ook die wijsheid afsmeken die we nodig hebben om het leven goed te organiseren en die goed te laten verlopen. धन्य हो वो माता और पिता की जो हर आपन एक बच्चा के परवरिश करे है, पढ़ावे है, लिखावे है, सही रास्ता दिखावे है और अपना धर्म सिखावे है. धन्य है वो माता और पिता की. धन्य हो वो गुरु जो अपना शिक्षा आप पर सब चेला के सिखाता है और उसके भी सही रास्ता दिखाता है और अपना धर्म सिखाता है. धन्य हो वो बेटी वो बेटा जो माई बाप के हाथ पकड़ के बड़ा हुआ, शिक्षा सीखा, धर्म सीखा और जब माई बाप बुढ़ापा समय पर अपने आप के खात कुछ ना कर सका तो उसके ध्यान करें, उसके खात उसको पोलन पालन करें, उसको अपना जो फर्ज है वो निभावे. धन्य है वो माता और पिता की. लेकिन धन्य हो आप सभी को जो यहाँ उपस्थित हुए हो, क्योंकि आप जानते हो कि धर्म के मुताबिक इस त्योहार कैसे चाहिए मनावे के, मिलजुल करके प्यार से. बड़का भाग में आप यहाँ बांटो, किस लिए? प्यार के लिए. जो ऑर्गेनाइजेशन यहाँ कुछ ना कुछ ऑर्गेनाइजेशन करी से इना अपने आप के लिए, लेकिन आप जनता जोन बांटो माई बाप बहन भाई और लड़कन के लिए. ओम त्वमेव माता शपिता त्वमेव बंधु शशखा त्वमेव. ओम शांति शांति शांति. ओम. आप सभी को मेरा तरफ से एक शुभ दिवाली. Vicepresident Ashwinadien, we staan aan de vooravond van het Diwali-feest. Mogen weten hoe u tot nu toe het allemaal hebt ingeluid.
Het is heel inspirerend geweest. Ik was ook geweest gisteren naar de Nationale Diwali manifestatie van KUS op Onafhankelijkheidsplein. Dat was geweldig. Even gezien. Elke keer bedenkt men een nieuwe. En het belangrijke is dat we de boodschap delen met de gemeenschap. Ik heb het ingeluid voor mezelf en ik denk een beetje voor de gemeenschap ook. Dat Diwali fundamenteel een fundamenteel element heeft van het licht. En het licht wordt natuurlijk, we zeggen prakriti. Prakriti wil zeggen vooruitgang. Je zegt amritatwa, onsterfelijkheid en satya, goedheid. Die drie dingen belichaamt prakriti. We zeggen het is God die, we zeggen licht representeert in de, voor de hindoes, broeders en zusters in het bijzonder. Zeggen we altijd, als we zeggen Deepa Jyoti Parabrahma, dat wil zeggen, het representeert Parabrahma, God. Dat licht en die vlam die we aanmaken, is een heel bijzonder traditioneel iets. Omdat we hebben gezien dat we in de geschriften het licht veel kans krijgt om zoveel dingen te representeren, te vertegenwoordigen. God, en in die Gayatri mantra zie je dat het de zon representeert, op aarde is het Agni-vuur representeert. Dat maakt dat de hindoe altijd zegt, luister, laten we vuur aanmaken. Dit is wat we leren vanuit de hindoe cultuur. Maar wat we ook zien is, dat in alle andere culturen ook het licht een belangrijke plaats heeft. Daarom heb ik gepropageerd, laten we elementen zoeken uit culturen, die in alle culturen een relevantie dragen. Toevallig hebben we het nu over Diwali. Dan heeft het licht, Diwali is lichtjesfeest, sommige mensen doen maar licht komt dus in alle culturen voor. En wat we dan kunnen doen is op zo'n activiteit, is als we licht vieren, dan krijgen de andere culturen ook de mogelijkheid om te zeggen, maar dit is hoe het in mijn cultuur gevierd wordt, licht. Waardoor we zeggen, we hebben een natiebindend element. Dus ik heb gevraagd toen, in onafhankelijkheidsplein, laten we de boodschap van licht tot ons nemen. Pragati, Satya, Amritatwa, dat zijn allemaal mooie elementen van vooruitgang, goedheid en onsterfelijkheid zoeken. Maar laten we ook met de andere groepen die er zijn, we zijn één gemeenschap, een plurale natie, zeggen we, multicultureel. We hebben de rijkdom van de identiteit. Onze identiteit, zeg ik altijd, is een culturele identiteit. We zijn rijk aan cultuur. Maar dan laten we de andere culturen ook laten participeren, waar we zien, we hebben steeds elementen die we ook uit andere culturen kunnen halen, maar allemaal gezamenlijk kunnen vieren. Zo heb ik het ingeluid en ik dacht, dit is dan iets typisch wat ik altijd propageer. Natievormend, ik noem het meer natie-evolutie. We evolueren steeds naar elkaar toe als natie. En merkt u wel het nationaal karakter ervan? Ja, de participatie zie je ook. Natuurlijk vind je het is een uitdaging op zich. Ik denk door het propageren van wat andere culturen daarin vinden, trekt de andere culturen ook er naartoe. We hebben op het plein gezien, u weet, ik doe dit vanaf 2007, toen ik in een andere vorm de dia toen mocht introduceren. Toenmalig KUS. En wij deden dat als Vishwa Hindu Parishad, dia management team. Participeren introduceerden voor het eerst dia. En die heb ik zelf mogen tekenen en zelf mogen construeren, de dia die er was. Dus ik weet in deze zin de geschiedenis heel goed. Ik ken de geschiedenis heel goed, 12 jaar lang. En dan vind je dat het tot zijn recht komt nu, dat het een nationaal ding is. En dat we al die jaren hebben gezien hoeveel cultuurgroepen, hoeveel andere bevolkingsgroepen komen als we de boodschap uitleggen. En zeggen, luister, dia die representeert het lichaam van die gemeenschap, van de Suriname, alle mensen bij elkaar, de gemeenschap. Die gieuw is die handeling, want we zetten toch die gieuw, is een handeling, zeggen we karma. We doen karma in het land, we doen handelingen in het land voor die gemeenschap en dat is in de gemeenschap, letterlijk in die kom. En de land, zeggen we, is de tijd. Naarmate we de tijd goed gebruiken om die handelingen te plegen, dan gaat die ziel van die natie. En wat is die ziel? De ziel is onze identiteit, moeten we in stand houden. Je kan het soms zien als missie. En de missie is dat we iets uitdragen aan de wereld. Dat we rijk zijn aan cultuur, dat we saamhorig zijn, dat we vrede hier hebben. In vergelijking met andere landen waar er maar 2-3 groepen hoeven te zijn en er zijn al een heleboel clashes. Als dat onze rijkdom is, dat onze trots is, laten we het uitdragen. Toch? En dat heb ik gezegd, als ik zie nu al, in 12 jaar dat ik dit heb gezien en ook heb gedaan aan het begin stond, dan mag ik trots zijn dat alle bevolkingsgroepen daaraan participeren. En laten we zo alles wat we kunnen uitdragen, met trots het land vertegenwoordigen. We zijn nationalisten.
Zo moeten we ons opstellen. We moeten het land nooit schande geven. We moeten juist proberen de rijkdommen die we hebben, te proberen te propageren. Want als het land schande krijgt, krijgen we allemaal individueel ook schande. En sommige dingen, momenten dan schaam je als mensen zich opstellen. Alsof ze iemand alleen een sneer geven aan. Het is niet de regering of wie dan ook. Als je nationalist betekent in hart en nieren, hou je van Suriname. Dus alle natie-culturele elementen die we trots kunnen uitdragen naar de wereld. Kijk hoeveel toeristen komen. 12 jaar lang. Laten we dat doen. Dan gaan de mensen zeggen, kijk, Suriname heeft dit te bieden. Toch? En dat is wat we willen. Dat is wat we willen. Een veelgehoorde klacht, VP, is dat dingen na jaren vervagen. Het culturele ook. Wat merkt u? Merkt u bij het Diwali-feest, merkt u dat we het culturele nog behouden zoals u dat als kind nog hebt gekend? Nee, ik denk dat inderdaad, de sociologen zeggen tegenwoordig, de mensen privatiseren. Je hebt niet alleen bedrijven die privatiseren. Ze zeggen mensen privatiseren, ze worden veel individueler. Ze denken ook alleen aan de individu of gezin. Dat is wat gezegd wordt sociologisch. En dat is inderdaad iets dat speelt. Hè? Als je gezinnen privatiseert, mensen denken niet als gemeenschap meer. Mensen bewegen niet in die gemeenschap, mensen leven op internet. Ja toch? Mensen leven online. Mensen leven niet met elkaar, mensen leven bijna naast elkaar. En dat is wel een factor dat speelt. Technologie heeft een deel daarmee te maken, maar ook andere mensen die gewoon... Kijk, als je we noemen het in de instant gratification generation. Alles is zo makkelijk binnen handbereik. Je wil iets kopen, je kan het direct kopen. Vroeger zou je helemaal naar daar moeten gaan. Je moest eerst sparen, nu kun je krediet zo makkelijk krijgen. Toch? Dus als dingen binnen handbereik zijn, dan zou je zeggen mensen gaan meer achter hun behoeften en hun verlangens. En dan word je werkelijk wat egocentrischer. Dat is wat de theorie nu zegt. Hè? Wat de constateringen zijn. Is niet wat ik zeg, maar het is wel een feit. Als u dat zegt, u constateert, is het werkelijk? Stelt u de vraag, gaat cultuur niet vervagen? U weet, cultuur is iets dat door een gemeenschap gedragen wordt. Beschaving is iets dat in stand gehouden wordt door de gemeenschap, niet door een individu. Je mag propageren, je mag missionaris zijn. Maar de normen en waarden zijn iets dat we allemaal bezigen samen. Het is iets dat gedragen wordt, cultuur, door de gemeenschap. En als je als gemeenschap niet bij elkaar komt en zegt dat zijn goede plaatsen waar je bij elkaar kan komen om uit te dragen wat je weet, om te beoefenen als gemeenschap een cultuur als we dit doen, als we Diwali doen als ingezin, maar ook gezamenlijk. Dan krijg je wel cultuurvervaging, ja. En ik kan nu wel stellen, terecht wat u zegt, dat door de jaren heen, soms denk je er komt een opkomst. Ergens in 2015, 16 kreeg je een gevoel van, cultuur begint weer een opleving te krijgen. En dan weer in 18, 19 zie je weer een... Dus misschien is het ook cyclisch. Komt het en gaat het. We hopen het beste. Maar als cultuur ons rijkdom is, dan willen we het wel laten herleven altijd. Neemt het commerciële de overhand bij het Diwali-feest? Niet zozeer. Ik zie wel natuurlijk een heleboel bands die shows organiseren in verband met Diwali. Maar ik zie dat niet tekort doen aan... Ik zie dat men wel zich netjes houdt aan de Diwali-activiteiten. Hè? Bijvoorbeeld gisteren, vandaag, morgen, dat men niet shows op dezelfde dag organiseert. Men respecteert dat. Misschien vanuit nature. Dus dat houdt dan het culturele toch in stand. Dus ik denk niet dat er een competitie is. Ik zie juist dat er een heleboel bedrijven sponsoren. Mensen die wat aan voor Diwali willen doen. Al is het hier op Kar, al is het hier op Quatta Sportcomplex. Al is het onafhankelijkheidsplein. Dat doet goed. Dus het hoeft geen competitie te zijn. Nu lijkt het en werkt het niet dat het competitie is. En we hopen dat het zo blijft. Mogen we weten, of mag de gemeenschap het weten, hoe in huizen Ashwin het Diwali-feest wordt gevierd? Ja, hoe het in de meeste huizen gevierd wordt. Heel simpel. We maken onze dia, we wachten tot het donker, alle lichten blijven uit. We doen onze shraddha, saroop, stuti, stotteren, allemaal opzeggen. Nieuw zetten. Dia aanmaken, bidden, vragen voor het zegen. Alles natuurlijk mevrouw. En ik probeer zoveel mogelijk natuurlijk thuis te zijn, maar u laat het niet toe. Dus mevrouw heeft bijgedragen om het hele huis afgelopen week helemaal schoon te krijgen. Ik heb meer geholpen met de boeken sorteren, want er zijn te veel boeken in het huis. En het erf. Als alles schoon is, en dan op de dag van Diwali, dan maken we aan en zetten we in elke hoek een dia. Tegenwoordig zie ik OHM ook heel mooi competitie organiseren. Wie maakt zoveel mogelijk lichtjes aan. We zien een heleboel mensen
die niet direct vanuit de Hindoe gemeenschap daar zijn, maar wel participeren en begrijpen wat het licht eigenlijk inhoudt. We moeten het licht overal brengen. Heel mooi. Ze doen ook allemaal thuis. Het is allemaal mooi om te zien. Hoe meer licht, hoe meer vreugde. Hoe meer vreugde, hoe meer inzicht. Hoe meer licht, hoe meer inzicht. We zeggen, we moeten in een van de keren sprak ik over het licht in ons. En dat is introspectie. Laten we in ons kijken wat negatieve kwaliteiten zijn, goede kwaliteiten zijn. En laten we daar proberen verandering in te brengen, toch? Dat is het beste wat je kan hebben. En kijk altijd eerst naar jezelf. Kijk altijd eerst naar jezelf. En probeer daarin verandering te brengen. En je kunt allebei kritiek leveren op een heleboel mensen, zegt men. Maar het licht in jezelf kan dus dusdanig schijnen dat andere mensen ook veranderen als het correct is. En dat is wat we hopen. En uw Diwali 2019 boodschap aan de totale Surinaamse gemeenschap? Nou, ik denk dat we 2019 zo ver gekomen zijn dat door... Ik denk dat hij moet drinken, ja. En wat is dan uw Diwali 2019 boodschap, heer vicepresident? Nou, als we kijken naar de omstandigheden en we zien dat de gemeenschap nu richting de verkiezing beweegt, dan gaat men denk ik een politieke boodschap geven, maar dat is niet zo. Ik ga geen politieke boodschap geven, maar er is wel een realiteit dat er een politieke strijd is. Toch? Er is een realiteit dat mensen daardoor ook soms een beetje verdeeld raken. Maar we moeten niet vergeten, we leven elke dag met elkaar. En we gaan precies hier blijven. Toch? Dus laten we liefde voor elkaar koesteren. Misschien mag je een andere denkwijze hebben of een andere voorkeur voor iemand die jouw leider is of zo en al die dingen. Ik respecteer dat volledig. Het enige wat ik zeg is, je gaat alleen met elkaar kunnen liefde als er liefde voor elkaar is. We gaan niet hechter kunnen zijn. Dus dat inzicht, dat licht, laten we dat licht in ons opzoeken. Ergens in het hart, ergens, is er liefde voor elk wezen en voor elk ander. Toch? Laten we niet proberen te denken dat de politiek alles is en dat de regering en dat de strijd die nu gaande is ons moet verdelen. Toch? Laat Diwali een moment zijn waar we zien dat het licht overal is. Iedereen heeft licht binnen. Iedereen heeft goedheid in zich. En de goedheid uitzicht, dat is zeggen Sat Chit Ananda. Sat is de waarheid, dat is de realiteit. Chit is de intelligentie, zeggen we. Maar Ananda is gelukzaligheid. Iedereen heeft ook gelukzaligheid in zich. Op het moment dat gelukzaligheid zich uit, is er liefde voor elk wezen en voor iedereen. We zoeken het licht op, laten we ook Ananda opzoeken. Laten we ook die liefde blijven behouden. Morgen als er een verkiezing is en de verkiezing is afgelopen, moeten we nog steeds met elkaar leven. We moeten niet verdeeld met elkaar leven. Toch? En als er een gezonde... En er zijn ook andere natuurlijk. Er zijn andere organisaties, zie ik ook, op sportgebied, het gebied, altijd wel met elkaar vechten. Ik zeg, er is te veel conflict. Te veel. Je gaat altijd met elkaar praten. Toch? Je ziet sport, ik zie ook soms cultuur. Soms gaan we net te ver. Toch? Als je nadenkt hoe is kort is het leven, je wil een bijdrage leveren in het korte leven dat we hebben. En als gemeenschap leef je met elkaar, je kinderen gaan weer met elkaar moeten leven. Je gaat toch niet de kinderen door ruzies laten zoeken met elkaar. Dus met Diwali zeg ik, laten we de liefde opzoeken voor elkaar. Dat is het beste dat we kunnen doen om ons bij elkaar te houden. Alle andere dingen mogen verschillen, net als elk mens verschilt, mogen verschillen van mening. Toch? Maar laten we de liefde voor elkaar blijven behouden ten alle tijden. Shub Diwali. Shub Diwali आपको भी.
नमस्ते छोटेलाल लक्ष्मी गुण सब गाते हैं शुक्राली नमस्कार प्रसाद पत्रेल चुकड़ी रक्षा करे शुक्राली नमस्ते छोटेलाल शुक्राली नमस्कार प्रसाद पत्रेल चुकड़ी Namaste, Sfeerbeelden Divali, Namaste, Chennai.
जाएंगे यार होगा
bedankt voor het willen kijken. Hopelijk dat u genoten hebt van de sfeerbeelden. En zoals de verschillende speeches zijn geweest van de mensen, of de belangrijkste boodschap die er is bij het Diwali-feest, is dat niet alleen je omgeving, je huis en je erf gereinigd moet zijn, maar ook je hart moet gereinigd zijn. Het innerlijke. Laat het licht verwelkomen in uw leven, zodat u daarmee heel veel geluk, heel veel gezondheid, maar ook heel veel voorspoed mag verwelkomen. Aan alle Surinamers nogmaals een Shub Diwali en graag tot de volgende keer.